waar gaat het nou toch mis wat betreft die noodwet? Waarom komen jullie er niet uit? Hoezo gaat het mis? Ik ben gewoon heel hard aan het werk om met een goede onderbouwing te komen. Nou, het gaat nog helemaal niet mis op het gebied van asiel. We zijn daarover in gesprek en dus, we moeten daar gewoon goede oplossingen voor vinden. Daar zijn we ook mee bezig. Collega Faber die werkt aan een dragende motivering. En daar is nu even het wachten op. PVV wil het heel graag, maar NSC die ziet allemaal problemen. Hoe gaan alle neuzen nou dezelfde kant op komen? Nou, het kabinet gaat daar intensief mee bezig, dus wat mij betreft is daar geen probleem. Ik heb een opdracht gekregen en die opdracht die voer ik uit. We hebben het hoofdlijnenakkoord. En bovenin als nummer 1, als topprioriteit staat het uitvoeren van de noodwet. En dat ga ik gewoon doen. Dat is mijn opdracht. En toch is er de afgelopen week niet heel erg veel gebeurd op het gebied van asiel, toch? Of heb ik dat mis? Ik denk dat u dat mis heeft. Sorry dat ik dat zo moet zeggen tegen u. Want nogmaals, ik ben keihard aan het werk met de ambtenaren om met een goede onderbouwing te komen. En dan op een ordentelijke wijze stukken aan te leveren. Ik heb begrepen dat er een pizza-sessie wordt georganiseerd tussen de fractievoorzitters. Gaat dat het verschil maken, denkt u? Ik heb geen idee. Ik moet wel zeggen, ik ben dol op pizza's. Helaas ga ik dat niet meemaken, want ik lust het wel heel graag, pizza. Vooral met salami, heel lekker. Daar weet ik verder niks van. Nee. Houdt u niet van pizza? Nee. Pizza. Nou, ik eet het wel, maar niet daar. Nou, het is belangrijk dat het probleem immigratie goed wordt aangepakt. En dit kabinet doet daar zijn best voor. En daar moeten alle partijen in samenwerken. Ik ga zo naar de ministerraad praten over die samenwerking. Dus ik ben benieuwd. Het moet gewoon gebeuren. Is er nog een kabinet over een maand? Nou, daar ga ik wel vanuit. Ja, dat denk ik wel. Ja, dat hoop ik wel. Daar ga ik ook vanuit. Ja. Zeker weten. Ik weet het zeker. Dit land moet gewoon geregeerd worden. De mensen die snakken naar verandering en dit kabinet kan verandering brengen. En vooral op mijn portefeuille op asiel. En daar ben ik gewoon hard mee aan het werken. Ik heb deze opdracht gekregen en die ga ik uitvoeren. Top.